Ik wie krijg daar een boete. Ik ga daarvoor de deuren in open maken. Dan ga ik een paar bewegingen maken met mijn het onderste deel van mijn lichaam. Zodat ik ineens boeten stegen over de drempel ga. Zou je goed doen? Boeten. Schinnen de zin, dat wie op zich een mooi gezicht. In de stemming wie goed. Ik kom van de meesten die ik schenk van mijn flat. Wij een flat namelijk. Bij de zesde verdieping. Het mooie van de zesde verdieping is dat je onder de zone verdieping zit en een krijgt boven de vijfde. En dat heeft als voordeel dat je wat minder met de meesten van de zoneverdieping te maken hebt, want dat is vaak de mindere meesten, waar je komen wel minder lucht. Dat vaak zo. Even, ik heb moeten even een gevulde koek opeten, er zit skimmel op, maar dat maakt me op zich niet uit. Smaakt goed, ik geen commentaar op. Koe is beter, die misschien beter was dat hij wat minder zwier liet. Maar hij wie wat aan de zwierte kant en daar moest ik het op dat moment even mee doen. Ik kan nog even naar de boordenslide, leuke meisje. Haar oosten van papegaaien. Dat dat ze een paar vogels in hoer zijn. Daar heb ik al een paar keer ontsnapt, maar ze komen op een of andere manier telkens bij me rond. En ja, dat is voor die meesten was naffelijk, denk ik. Ik heb me net heel goed verplaatst in mijn borden, maar nou ja. De vaar ik even bladerd in atlas van mijn paken. Ik ben vakantieplan op maken. Ik hier de kaarten en hier stonden op Azië, waar op zich, als het een beetje zeg maar, de beurs ervan heeft, op zich aardige reismogelijkheden voorhanden binnen. Omdat Azië toch een behoorlijk continent is. En daar kies me aankomen, zeg maar. Ja, als inwennen best van Azië, dan zeg je van wij in Azië zeggen, oh, dat is dan nog wel een flink stuk loon. Dan hoeft hij net wat te scammen. Maar nou, ik ben nog wel even in dubio welke kant het op mag. Want nou, zelf leek het me Mongolië wel mooi. De steppers en zo. Genghis Khan, Hindus, mooie muziek. Vrouwen misschien wat minder, maar vrouwen ben ik weer net alles. Al beweren ze zelf vaak van vol. Nou goed, ik kwam er dus in uit en wat ik toen dien heb, is ik heb mijn paken bellen. En die zei toen iets, ik denk van, ik ben er met stoma bezig bij paken. Mijn paken is de beste man, maar volgens mij wie er net helemaal bij, want die zei, ja, ze praten negatieve energie in de brood en dat is niet goed. En dan heet het nou over en mensen binnenkort ten ongeluk in zo. Ik zei, ja, paken, maar luisteren, ik wil gewoon op vakantie en de boek even mijn paken voor hebben. En toen we er weer enigszins bij en zei dus, laat maar eens jongen, dan maar naar Gaasterland. Nou, toen heb ik opgehouden, want dat heb ik helemaal net geniet, nog steeds net. Ja, oké, mooi, maar ik word al even wat verder van huis. In ieder geval uit de Benelux, zeg ik, want Benelux komt nog behoorlijk de keel uit, zeker de laatste tijd. En al dat nijs over onze aartsbisschop, die het dan de hele boel leidt, samen met de groothertog van Luxemburg. Ik vind het minspul. En alleen nog daarom was ook gewoon wel een fjord willen. Dan het om herinnerd te worden. Hoe oncompetent die mensen eigenlijk ben. Ik heb in ieder geval genoeg cent een beeld sparen van dit reisje. Het mijn hoop moeite kosten. Dit geld dat heb ik nou in een beurs.
binnen euro's, mag ik nou omwisselen. En dat krijg ik er dwang in. Ik denk dat ik het in ieder geval bij een dwang in die wat verstand van zaken hebben, die een beetje betrouwbaar uitziet. De heksen in vakleuren niet. Maar ik zal eerst even oordingen doen. En bij Jerry en Ben kwart weg. Is het goed? Oké. Meestal bedankt.